Verbrugge Terminals vraagt personeel te stemmen over de sluiting van het bedrijf. Medewerkers moeten ja sms'en. Doen ze dat niet, dan gaat het bedrijf dicht. En verder in deze Zeeland Nu Vandaag. Voor steun maakt het uit waar je woont. En niet altijd meer gips bij een botbreuk. Goedenavond. De directie van Verbrugge Terminals heeft al het personeel een brief gestuurd waarin om steun wordt gevraagd. Medewerkers moeten laten weten of ze bereid zijn om door te werken. Zegt de meerderheid nee, dan gaat het bedrijf morgen dicht. Het merendeel van het personeel voert al 2 weken actie voor een loonsverhoging van 17%. En we gaan naar verslaggever Mark van Dam. Die staat voor ons bij het kantoor van Verbrugge Terminals in Vlissingen-Oost. Ja, Mark, laat Verbrugge nu het personeel bepalen of het bedrijf donderdag nog open gaat? Ja, zo zou je deze brief kunnen lezen. Die is vandaag verstuurd aan het personeel. Er is een langzaamaan actie aan de gang. En Verbrugge, directeur-eigenaar, die zegt... ja, op deze manier is de productie zo laag dat ik mijn klanten niet kan garanderen dat schepen op tijd gelost worden. Dan kan ik de tent net zo goed sluiten. Dus ja, dat is net iets anders als het bedrijf opdoeken. Daar gaat het niet om. Maar mensen moeten wel degelijk via een sms laten weten of ze bereid zijn om te stoppen met de langzaamaan actie. Dus het is hier op dit moment toch wel hard tegen hard. Ja, waarom doet Verbrugge dit eigenlijk op dit moment? Dat weten we niet. Ik heb hem heel kort even aan de telefoon gehad. Morgen vroeg hebben we een afspraak voor een interview. Dan gaan we er meer van horen. Mogelijk is het zo dat het verband houdt met een grote militaire operatie volgende week. Het Amerikaanse leger laat hier 1275 voertuigen aan land komen. Die van hieruit naar het Oostblok gaan in verband met de oorlog in Oekraïne. Dat is natuurlijk een megaproject. En ik neem aan dat Verbrugge alles op alles zet om dat door te laten gaan. Ja, er zijn natuurlijk 2 partijen in deze strijd. Dat zijn de vakbonden ook. Hebben die al gereageerd op deze nieuwe stap? Ja, de vakbonden hebben gereageerd met een opmerking als... dit zijn wel rare fratsen. En ja, ze willen aan tafel, zeggen ze. Maar Verbrugge zou niet willen. Verbrugge zegt, de vakbonden heb ik niks van gehoord. Kortom, ze geven elkaar op dit moment nog de schuld... en zitten niet samen aan tafel. Hard tegen hard, zoals ze eerder al gezegd. Ja, en de vakbonden die zeggen... die gaan zelf ook een beetje dreigen. Want die schrijven in een laatste bericht heel duidelijk... de langzaamaan-actie kan op ieder moment omgezet worden in een staking. Mark van Dam, we gaan het zien. Dank je wel. Als je weinig te besteden hebt, maakt het uit waar je woont in Zeeland. Want iedere Zeeuwse gemeente heeft zo zijn eigen regels voor het krijgen van financiële extraatjes. En er zijn ook allerlei verschillende potjes waar die extraatjes uit worden betaald. Dat blijkt uit een enquête van de NOS in samenwerking met de regionale omroepen. Ik praat erover verder met politiek verslaggever Marcel de Kranen. Ja, als je die Zeeuwse gemeentes onder de loep neemt, wat valt dan op? Nou, wat opvalt is dat alle Zeeuwse gemeentes wel extraatjes hebben. Maar ze doen het allemaal net iets anders. En het heeft ook allemaal net een andere naam. Stel, je hebt een minimuminkomen en jouw kind kan om financiële redenen moeilijk mee met een schoolreisje. Dan kun je in de meeste Zeeuwse gemeentes een beroep doen op het declaratiefonds. De 5 Beverlandse gemeentes hebben dat dan gezamenlijk geregeld in een gezamenlijke regeling. En in Terneuzen kun je dan een beroep doen op het meedoenbudget. Nou, dat zijn de namen. Er zijn ook inhoudelijke verschillen. In de ene gemeente krijg je een vergoeding voor sport en in de andere weer niet. Toch, als je al die verschillen en overeenkomsten op één hoop veegt, dan is het verschil tientjeswerk. Dus grosso modo kom je ongeveer wel uit op dezelfde bedragen. Ja, als je natuurlijk in de situatie zit dat je die steun nodig hebt, dan is dat natuurlijk al een heel woud aan regels waar je door moet ploegen. Dan maakt dit natuurlijk het er niet simpeler op. Nee, en wat dan sinds september meespeelt is dat gemeenten zelf kunnen bepalen welke regeling ze hanteren als het gaat om kwijtschelding van gemeentelijke belasting. Dat kan als je een bepaald minimuminkomen hebt. Dat kunnen ze dus zelf bepalen. En Sabewa, die belastingen int, zegt, doe dat nou niet. Als niet alle Zeeuwse overheden dezelfde normen hanteren, kan dat betekenen dat mensen bijvoorbeeld wel hun waterschapsbelastingen kwijtgescholden zien worden, maar dat zij nog wel gewoon hun gemeentelijke belastingen moeten betalen. Onwenselijk, zegt Sabewa. Sabewa is de uitvoerende organisatie binnen heel Zeeland voor iedere gemeente.
in heel Zeeland en voor het waterschap. En op het moment dat Sabewa daar uitvoering aan moet gaan geven en dat voor het waterschap bijvoorbeeld wel de maximale norm gehanteerd moet worden en voor de gemeente Capelle bijvoorbeeld niet, ja, dan gaat die burger merken dat hij wel vrijstelling krijgt voor het waterschap en niet voor de gemeentelijke belastingen. En dat is gewoon lastig A, uitlegbaar en B, ook uitvoerbaar. Want dan moet je voor iedere aanslag maatwerk gaan verrichten en dat is heel foutgevoelig. En dan weet ik zeker dat er ook heel veel klachten gaan komen. En de overheid heeft wat dat betreft de laatste paar jaar ook niet heel erg goede ervaringen met maatwerk. Dat klopt, dus pleiten wij ook daarom voor uniformiteit. Ja, nou ja, Sabewa wil het in ieder geval dan simpeler aanpakken. Even terug naar die financiële regelingen. Zeeland in vergelijking met de rest van Nederland. Hoe scoren we dan? Ja, Zeeland is dan een beetje een middenmotor. Je ziet wel dat in de grote steden van Nederland die regelingen wat royaler zijn, zeg maar. In Amsterdam bijvoorbeeld kun je een vergoeding krijgen voor het openbaar vervoer. En dan kun je gratis mee met het GVB, of in ieder geval gesubsidieerd. Rotterdam kent de Rotterdampas, dan kun je gesubsidieerd naar het museum. Ja, Zeeland kent dat niet, maar in Zeeland kunnen minima wel via de gemeente een goedkopere zorgverzekering afsluiten. Dus dat is weer hier een voordeel. Marcel, dankjewel. De KNRM heeft een druk jaar achter de rug met zo'n 10% meer inzetten. In totaal kwamen de 6 Zeeuwse reddingsstations ruim 300 keer in actie, iets meer dan in 2021. De orka die aanspoelde bij Katzand was een van de opvallende zaken. En de Duitse kanovaarder die van het water werd gehaald, terwijl hij op weg was naar Kreta. Volgens de KNRM waren er meer inzetten door de goede zomer, waarin veel mensen het water opzochten. Maar bij veel van hen ontbreekt het aan een goede voorbereiding. Als het stormt, dan weten we van nou, dan moet je een beetje op gaan passen. Maar ben je ook voorbereid op hetzelfde water als het zomer is? Als het mooi weer is, weet je wat te doen als je pech hebt. Kijk, in de auto kan je uitstappen als je pech hebt en je gaat over de vangrail heen. En je staat veilig. Maar op het water is dat net even wat anders. Nou, die voorbereiding is heel erg belangrijk. Patiënten met een simpele botbreuk krijgen bij ziekenhuis ADSZ voortaan niet standaard meer een gipsverband. In plaats daarvan krijgen zij een drukverband of een brace. In een app wordt vervolgens uitgelegd hoe je het beste kunt revalideren. Deze nieuwe behandelmethode moet niet alleen meer comfort geven, maar ook kosten besparen voor het ziekenhuis. Deze behandelmethode, samengenomen, past heel erg binnen het concept zinnige zorg. Dat we met de gezondheidszorg doen wat noodzakelijk is en wat ook bewezen effectief is. Patiënten krijgen zelf de regie en krijgen ook alle informatie binnen handbereik mee naar huis. De nieuwe behandelmethode is nu geschikt voor 12 eenvoudige letsels, maar het is de bedoeling dat dit aantal de komende jaren toeneemt. Viskweekbedrijf Kingfish gaat komend jaar flink groeien. Het bedrijf bij Koolsplaat wil de productie verdubbelen naar 3000 ton kweekvis per jaar. En dat is niet voor het eerst. Sinds de start van het bedrijf in 2018 is het al de derde keer dat het bedrijf fors uitbreidt. Het valt meteen op als je vanaf de Zeelandbrug kijkt. Kingfish is flink gegroeid de afgelopen jaren. En het bedrijf is nog niet klaar. Komend jaar moet de productie rigoureus omhoog. Op dit moment produceren we zo om en nabij de 1500 ton op jaarbasis. En dat gaan we verdubbelen naar 3200 ton ongeveer. Deze tanks zijn 10 meter doorsnee en 6 meter diep. En over een tijdje zwemmen hier tienduizenden kingfish in. Het zijn een soort tonijnachtige vissen. Ze leven vooral in de zuidelijke wateren waar het een stukje warmer is. Maar hier proberen ze op een duurzame manier te kweken. Om overbevissing van het soort tonijn tegen te gaan. En de vraag ernaar is groot. Zoals we er nu voor staan zijn we al tot een flink eind in volgend jaar uitverkocht. Dat is natuurlijk een luxe situatie. En we zijn we hebben er heel veel vertrouwen in dat die vraag gewoon ook nog blijft groeien. Dat merken we ook, want er is toch nog steeds nieuwe vraag naar die vis uit van andere partijen dan waar we al mee werken. De bouw onderaan de dijk bij de Zeelandbrug betekent ook dat het bedrijf, waar 150 mensen werken, nog beeldbepalender gaat worden. Dat klopt inderdaad, ja. Daar kan je wat van vinden. Wij zijn er natuurlijk hartstikke blij mee. En het hele gebied vanaf de Zeelandbrug tot aan de Koolsplaatse Groeneweg, dus zo'n vierkant, is bestemd voor aquacultuur. Dus ja, wij zitten hier wel op de goede plek gelukkig. Er kan nog meer gegroeid worden de komende jaren. Er kan zeker nog meer gegroeid worden de komende jaren. En dat hopen we ook echt wel te gaan doen. Ja. In de Verenigde Staten gaat Kingfish ook een grote fabriek bouwen. Veel groter dan deze in Zeeland. Veel veranderingen. En ook veranderingen voor de vissen. Hun voeding wordt aangepast. Want nu eten de vissen voornamelijk vis.
Onze dieren krijgen nu nog vis dat gemaakt is van afsnijdsels, voornamelijk van vis voor de menselijke consumptie. We willen wel een transitie maken naar andere soorten eiwitten. Denk aan insecten, denk aan algen. Dus dat er nog minder druk is op die visstand. De bouw op Noord-Beveland moet in de loop van 2023 klaar zijn. Het was in de middag redelijk mooi weer met opklaringen en zon. En dat was voor het eerst in dit nieuwe jaar, bij maximaal 9 graden. Morgen wordt het regenachtig en dat feestje begint vanavond al, wanneer de eerste buien over gaan trekken. En dat blijft morgen dus ook zo. Het varieert wel, want in de middag is er ook nog kans op een opklaring. Ja, we gaan het meemaken. En tot zover deze Zeeland Nu voor vandaag. Voor het laatste nieuws kunt u natuurlijk ook altijd nog terecht op onze site en in de app. Voor nu nog een hele fijne avond.